Maar er dit hier wel of net kabitsketten worden. De gemeenten in de regio binden er wel voor, maar man die wordt er ook nog op landelijk niveau op praat. De kabitploeg van Westergeest is er al wel klaar voor, maar ze moesten de ordene tijd nog wel een soort regelen. Nou, we hebben een Skoftialin hebben we met z'n allen even vergaderen en daar hebben we contact gehad met de gemeente en hoe het nou moest. En we moesten een coronaplan opstellen en dat hebben we inleveren en ook al waarom kregen. En dat is dus echt goedkeurd. Dus in principe hebben we een vergunning om zo te zitten, mits dat dan ook mij van het Rijk. Omdat er dit hier een vuurwerkverbod is, liep het de animo voor het kabitsjetten in het hele land bot dat te nemen. Nevens Bielstra is dat bij Harren in Westergeest al jaren zo. Nou, had ik bij u altijd zo in Westergeest en had ik dan zo hoeveel mensen uit het dorp zelf wat er komen, dan zou ik haast net eens in bedenken kennen die er net komt. Zo mooi vinden de mensen dat we dat organiseren en we hebben altijd een prachtige sponsors die dus helpen om het evenement te organiseren. En als ik zie hoeveel bedrijven uit die sponsoren, dan leeft het heel bot in de dorp als Westergeest. Dus dan zou het wel heel sneu zijn als zelfs dat ik nog net terug in kan. Nog even een afwachtje dus van de kabitploegen. Maar Menno Wiersma van Veenwouden had het er al druk mee. Hij verkeep het zo'n verliezen hier molkbussen. Gewoon omdat hij dat mooi vindt. Ja, het is wel eigenlijk een stukje hobby is. Ik vind het wel mooi om dat er mensen langskomen. Even een praatje en ook zo ophalen, maar dat is eigenlijk in de buurt hier. Of als ik uit werk bij kom en dan pijk ik ze in om en doe ik een praatje met die mensen. Nou, dat vind ik mooi. Wiersma struint op internet de omjouwing aan op molkbussen. Hij kan wel vernemen dat er een soort vraag naar is. Van een week heb ik het voor het eerst op Facebook deel zetten. Nou, dan weer er nog wel aardig animo voor. Het is nu op dit moment een beetje rustig. Maar ik denk dat we daar de crisisdagen voorbij zijn, dan is het eigenlijk een gekke boel. Vanuit Westergeest zal het wel wat afvallen met de bestellingen. Daar gaan ze intussen het meeste materiaal al samelen. Bed hebben we al en verder alle tenten spul en dat hebben we zo stadig gewoon ook alle jaren al een beetje bij elkaar sparen. Dus in principe waar wij je broeken, maar dat is er wel. En de bussen hebben we wel, dus ja, wat dat een keer zullen we zo loskennen. De kabitploeg hoopt er het beste van. Als alles trog in mei wordt er eind dit jaar dus gewoon knald in Westergeest. Menno Wiersma die houdt het dit hier mooi bij de molkbussen. Het is alleen een verkeer van de bussen. We zijn met mijn wiefke en met mijn dochter. Ik arrive er al een bij Del om even te zien hoe het al gaat. Dat vinden we alle drie prachtig mooi. Maar dat zitten, dat laat ik gewoon de jeugd doen. Dat vind ik wel goed.